Sommige acteurs verdwijnen langzaam uit beeld. Hun rollen worden minder groot. Hun interviews, schaarser en witendelig wordt hun naam vooral verbonden. Een oude filmfragmenten en herinneringen. Maar Peter Faber liet zich lange tijd tegen dat patroon te verzetten. Zelfs toen hij de 80 al was gepasseerd, was nog altijd die herkenbare energie. De nieuwsgierigheid, de behoefte om iets te maken. Mensen te ontmoeten en vooral jongeren te laten geloven dat hun verleden niet noodzakelijk hun toekomst bepaalt. En juist daarom kwam het nieuws van zijn overleden zo hard aan. Peter Faber is op 82, geliefde overleden. Zijn familie maakte bekend dat hij op donderdag 6 augustus 2026 verdict stierf in aanwezigheid van mensen die hem dierbaar waren. Begin juli was hij opgenomen in het ziekenhuis nadat hij benauwd was geworden. Onderzoek wees uit dat hij ernstige hartproblemen had die niet meer konden worden verholpen. Het beeld is bijna moeilijk te rijmen met de man die Nederland tientallen jaren had leren kennen. Uitgesproken, lichamelijk, energiek en soms bijna ontembaar. Want Peter Faber was nooit alleen maar een acteur. Hij was theatermaker, filmster, docent, kunstenaar, mentor en iemand die zijn eigen pigeon uit zijn jeugd uiteindelijk gebruikte om een andere richting te laten zien. No soms schreef hem na zijn overleden als warm, eigenzinnig, energiek en compromisloos wanneer het om zijn vak ging. Zijn naam is verbonden aan films die onderdeel worden van het Nederlandse culturele geheugen. Keetje Tippel, Max Havelaar, Soldaat van Oranje, Ciske de Rat en Schatjes. Daarna stond hij jarenlang op het toneel en ontving hij tweemaal de Louis d'Or, een van de belangrijkste Nederlandse toneelprijzen. Maar achter al die rollen schuilde een jongen die ooit nauwelijks wist waar hij thuis hoorde. Een jongen die opgroeide met geweld. Zijn ouderlijk huis verliet en een periode kende waarin de straat dichterbij leek dan het toneel. Misschien leidt juist daar de sleutel tot het begrijpen van Peter Faber. Zijn leven was geen eenvoudig verhaal van talent, succes en applaus. Het was het verhaal van iemand die voortdurend probeerde zichzelf opnieuw uit te vinden. En om te begrijpen waarom zijn dood zoveel mensen raakt. Moeiten we terug naar een tijd waarin niemand kon vermoeden dat deze rusteloze jongen ooit een van de herkenbaarste gezichten van de Nederlandse film en theaterwereld zou worden. Peter Faber werd op 9 oktober 1943 geboren in Schwarzenbach aan de Saale in Zuid-Duitsland. Zijn Nederlandse vader en Duitse moeder hadden elkaar tijdens de oorlog leren kennen. Volgens de biografische terugblik van Nos ontmoetten zich elkaar als onderduikers in een schuilkelder in Hamburg, waarna het gezin uiteindelijk naar Nederland trok. Peter groeide vanaf jonge leeftijd grotendeels op in Amsterdam-Noord, maar zijn jeugd was verre van zorgeloos. In latere gesprekken sprak Faber openlijk over een harde situatie. Hij groeide op met geweld en weinig emotionele veiligheid. Bronnen over zijn jeugd beschrijven hoe hij regelmatig werd geslagen en alvrouwig een opstandige jongen werd. Zijn moeder verliet uiteindelijk het gezin, terwijl zijn vader verschillende werkzaamheden aan om het hoofd boven water te houden. Dat soort ervaringen verdwijnen niet eenvoudig wanneer iemand volwassen wordt. Voor een kind kan een huis twee dingen betekenen. Een veilige plek waar je terug kunt komen, of een omgeving waaruit je probeert te ontsnappen. Voor Faber leek het lange tijd vooral het tweede te zijn. Toen hij 16 was, verliet hij zijn ouderlijk huis. De toekomstige acteur die later grote zalen zou willen en op filmsets met internationale sterren zou werken, bevond zich op dat moment nog verbuiten de wereld van roem en prestige. Juist die jeugd zou veel later een belangrijke rol krijgen in zijn maatschappelijke werk. Faber wist uit eigen ervaring hoe gemakkelijk jongeren kunnen ontsporen wanneer ze zich niet gezien voelen. Hij sprak in zijn latere leven geregeld over jongeren die buiten de boot vallen en zette zich via zijn stichting en andere projecten voor hen in. In het nieuws beschreef hoe hij jongeren wilde helpen juist omdat hij zelf als tiener van huis was weggelopen en op straat terecht was gekomen. Daarmee kreeg zijn levensverhaal achteraf bijna een cirkelvorm. De jongen die zelf nauwelijks richting had gekregen, probeerde tientallen jaren later richting te geven aan anderen. Maar voordat die missie ontstond, moest Faber eerst een manier vinden om zijn eigen enorme hoeveelheid energie ergens kwijt te kunnen. Theater bleek uiteindelijk die plek. Niet omdat zijn weg ernaartoe zorgvuldig was gepland. Niet omdat hij uit een kunstenaarsfamilie kwam die de deuren voor hem opende. Integendeel. Volgens een verhaal dat Faber zelf later vertelde, kwam een opmerkelijk praktisch advies uit onverwachte hoek. Zijn kapper zou hem hebben aangespoord auditie te doen. Hij probeerde het en werd aangenomen. Een ogenschijnlijk klein moment kreeg daardoor enorme gevolgen. Voor het eerst was een omgeving waarin zijn fysieke energie, zijn grote mond,
Zijn emoties en zijn behoefte om zich te drukken geen probleem heeft in de zijn. Ze konden materieel worden. Waar hij in zijn jeugd misschien te druk, the wild of the rebels wordt gevonden, kon precies diezelfde intensiteit op een toneel veranderen in aanwezigheid. In aanwezigheid had Peter Faber in Overleden. De eerste jaren van een kunstenaarscarrière zijn zelden zo romantisch als ze achteraf worden voorgesteld. Voordat iemand op posters verschijnt, zien er audities, kleine rollen, mislukkingen en eindeloze uren waarin vrijwel niemand kijkt. Ook Faber leerde het vak van binnenuit. Hij beperkte zich daarbij niet tot acteren. Volgens nos vervulde hij in de theaterwereld uiteenlopende functies. Hij werkte onder meer aan decors, productie en kostuums en ontwikkelde zich in de licht tot een prominente speler. Die veelzijdigheid was kenmerkend voor hem. Faber wilde niet alleen voor het decor staan. Hij wilde begrijpen hoe de hele machine werkte. Aan het begin van de jaren 70 werd hij medeoprichter van Het Werkteater, een collectief dat zich verzette tegen afstandelijk en conventioneel toneel. De groep wilde theaterdichter bij echte mensen brengen, met herkenbare gevoelens, improvisatie en onderwerpen die rechtstreeks uit de maatschappij kwamen. Voor iemand met Fabers achtergrond moet die benadering bijna vanzelfsprekend hebben gewild. Hij had geen behoefte aan een perfect gepolijste façade. Hij kende conflict, onzekerheid en rauwe emoties uit zijn eigen leven. En plotseling worden juist die eigenschappen bruikbaar. Het Werkteater groeide tot een belangrijk onderdeel van de Nederlandse theatervernieuwing van de jaren 70. Faber bleef tot 1981 aan het collectief verbonden, al combineerde hij zijn theaterwerk steeds vaker met film en televisie. Zijn spel had uitzonderlijke merks. Hij kon groot zijn zonder leeg te worden, intens zonder volledig afstand te verliezen en kwetsbaar zonder zijn kracht kwijt te reiken. Dat talent bleef niet onopgemerkt. In 1975 ontving hij een Louis d'Or voor zijn werk in Overleden. Jaren later zou hij de prestigieuze prijs opnieuw krijgen, ditmaal voor het Koekoeksnest. Het waren onderscheidingen die bevestigden dat de jongen uit Amsterdam-Noord niet zomaar toevallig in het theater was terechtgekomen. Hij hoorde er, toch zou zijn grootste publieke doorbraak niet uitsluitend op het toneel plaatsvinden. Halverwege de jaren 70 begon de Nederlandse filmwereld zijn gezicht steeds nadrukkelijker te ontdekken. En op dat moment veranderde alles. De jaren 70 waren beslissend voor Peter Faber. In 1975 was hij te zien in Paul Verhoeven's Keetje Tippel. Een jaar later kwam een rol die definitief duidelijk maakte dat hij ook op het grote doek een hoofdrol kon dragen. Max Havelaar in de verfilming van Multatuli's beroemde roman onder regie van Fons Ruidemakers. Het was geen onopvallend personage. Max Havelaar is idealistisch, strijdlustig en bereid zich tegen een systeem te keren dat hij als onrechtvaardig beschouwt. Eigenschappen die opvallen goed aansloten bij de intensiteit die Faber zelf uitstraalde. Kort daarna volgde internationale zichtbaarheid. In 1977 verscheen hij in Richard Attenborough's enorm oorlogsproductie A Bridge Too Far, een film met internationaal sterren als Sean Connery en Anthony Hopkins. In datzelfde jaar speelde Faber ook in Paul Verhoeven's Soldaat van Oranje. Voor een Nederlandse acteur betekende zo'n reeks rollen in uitzonderlijke positie. Faber was niet langer alleen een gerespecteerd theatermaker. Hij was een herkenbaar filmgezicht geworden. De jaren daarna bevestigden zijn veelzijdigheid. Hij speelde in producties als Een vrouw als Eva, van de Coelimeren des Dudes en uiteindelijk twee films die in de jaren 80 een enorm publiek bereikten. Ciske de Rat en Schatjes. In Schatjes speelde hij John Gisberts, een rol die hij ook in Het Werkteater Mama is boos vertolkte. Voor verschillende generaties ontstond daardoor een ander Peter Faber. Voor de ene kijker was hij Max Havelaar. Voor een ander bleef hij verbonden aan Soldaat van Oranje. Weer anderen zagen hem vooral als de explosieve vaderfiguur uit Schatjes, of herinnerden hem uit Ciske de Rat. En daarmee bereikte hij iets wat maar weinig acteurs lukt. Zijn carrière werd niet afhankelijk van één personage. Televisie volgde. Faber speelde onder andere in Pretty Gerigeld, Duel in de Diep, Van Spijk en later verschillende andere series. Ook musicals en familievoorstellingen bleven hem aantrekken. Hij stond onder meer in de Schatjes, speelde kapitein Haak en vertolkte Don Quixote in De Man van La Mancha. Zelfs toen hij ouder werd, verdween de behoefte om te spelen niet. In 2018 reisde hij voor het televisieprogramma Beter Laat, dan nooit samen met onder anderen Gerard Cox, Willibrord Frequin en Barry Stevens de wereld rond. Het programma liet een andere kant van Faber zien, niet alleen de acteur, maar ook de oudere man die nog steeds nieuwsgierig genoeg was om zich in nieuwe situaties te storten. Zijn laatste filmrol kwam in Sweet Dreams uit 2023, waarin hij samen met zijn zoon Jesse te zien was. De film werd later de Nederlandse inzending voor de Oscars. Ook daarna bleef Faber nog voor televisie werken. Volgens nos was hij in 2025 nog te zien in een aflevering van Medisch Centrum West.
Het is verledelijk om zo'n carrière achteraf te bekijken als een lange overwinning. Maar in publiek ziet meestal alleen het applaus, niet wat iemand ervoor opgeeft. Rome biedt vrijheid, maar creëert tegelijkertijd verwachtingen. Wanneer het publiek iemand eenmaal kent als een man vol energie, lijkt die persoon haast verplicht om altijd diezelfde energie te blijven uitstralen. Faber bouwde een reputatie op als eigenzinnig, uitgesproken en intern. Collega's herinnerden hem na zijn overleden als warm en veelzijdig, maar ook als iemand die binnen zijn vak weinig compromissen sloot. Producent Heg Balien benadrukte bovendien hoe bijzonder het was dat Faber moeiteloos tussen toneel en film kon bewegen. Twee disciplines die een heel andere manier van spelen vragen, maar voortdurend bewegen kan ook een manier zijn om niet stil te hoeven staan. Faber had ingezocht achter zich waarin stabiliteit elements vanzelfsprekend was. In zijn volwassen leven koos hij voor een bestaan waarin verandering visual permanent aanwezig bleef. Nieuwe producties, nieuwe rollen, relaties, reizen, kunst, onderwijs en maatschappelijke projecten. Zijn energie wordt zijn handelsmerk, maar een handelsmerk kan ook een gevangenis worden. Wanneer mensen je kennen als sterk, levendig en onverwoestbaar, kan kwetsbaarheid bijna voelen als je dat niet bijna hoort. Toch wordt Faber ouder. Collega's verdwijnen, vrienden overleden. Zijn generatie wordt kleiner. En ook waarin man die zich zijn leven lang verzette tegen stilstand kwam uiteindelijk het besef dat dit niet onderhandelbaar is. Opvallend is dat Faber zijn publieke betekenis in zijn latere jaren steeds minder uitsluiten leek te verbinden naar een acteuren. Hij gaf les, maakte kunst en zette zich in voor jongeren die dreigden vast te lopen. Zijn stichting werd een belangrijk onderdeel van zijn identiteit. En het nieuws beschreef hoe hij vanuit zijn eigen ervaring met een moeilijke jeugd jongeren wilde helpen die buiten de samenleving dreigden te vallen. Misschien was dat wel zijn antwoord op de prijs van beroemdheid? Niet meer aandacht verzamelen, maar aandacht teruggeven. Achter de acteur stond ook een weder een partner. En net als zijn carrière verliep zijn liefdesleven niet volgens een rechte lijn. Peter Faber trouwde in totaal 5 keer. Uit verschillende relaties kreeg hij 5 kinderen. Een belangrijke relatie in zijn leven was die met actrice en regisseur Shireen Strucker, die hij leerde kennen via Het Werkteater. Samen kregen zich 2 zoons, Jesse en Dan Faber. Zijn oudste zoon Jasper werd uit een eerdere relatie geboren. Daarnaast kreeg Faber later nog 2 kinderen. Meerdere van zijn kinderen belanden eveneens in een de culturele wereld, huwelijken kunnen gemakkelijk worden gebruikt om een sensationeel verhaal te construeren. Maar ze vertellen nooit het volledige verhaal van een relatie. Ze vertellen niet wat 2 mensen aanvankelijk in elkaar zagen. Niet waarom een huwelijk stand hield zolang het stand hield. En ook niet welke gevoelens overblijven nadat partners met elkaar gaan. Wat wel duidelijk naar voren komt uit interviews met Faber, is hoe belangrijk zijn kinderen voor hem waren. In een interview waarin hij samen met zijn zoon Sam sprak, wordt zijn vaderschap juist neergezet als een centraal onderdeel van zijn leven. Ondanks de scheidingen van de moeders van zijn kinderen bleven zijn kinderen voor hem van grote betekenis. Dat kreeg na zijn overleden extra gewicht. De publiek Peter Faber behoort Nederland toe. De man achter dat publieke gezicht behoorde voor een groot deel aan zijn familie. Na zijn dood reageerde een van zijn zoons met zowel verdriet als dankbaarheid en benadrukte hij dat zijn vader veel meer was geweest dan alleen acteur. Misschien is dat een van de vreemdste kanten van beroemdheid. Miljoenen mensen kunnen denken dat ze iemand kennen omdat ze zijn gezicht herkennen. Maar slechts een klein aantal kent de stem aan de ontbijttafel. De stiltes na een ruzie. De humor op gewone dagen en de kwetsbaarheid wanneer de camera uitstaat. Voor hen is het verlies geen cultureel nieuwsbericht. Het is simpelweg het verdwijnen van een weder. En juist daarin verandert een nationale beroemdheid plotseling weer in een gewone mens. Het beslissende hoofdstuk van Peter Fabers leven begon niet op een filmset en ook niet tijdens zijn première. Het begon met iets dat aanvankelijk misschien betrekkelijk alledaags kon lijken: benauwdheid. Begin juli 2026 werd de 82-jarige acteur opgenomen in het ziekenhuis. Onderzoek bracht hartproblemen aan het licht. De medische situatie bleek ernstiger dan gehoopt. De problemen konden volgens de berichtgeving niet meer worden verholpen. Voor iemand die zijn leven lang zoveel lichamelijke energie had uitgestraald, was dat een harde confrontatie. En toch probeerde Faber ook in die periode vooruit te blijven kijken. Kort na zijn ziekenhuisopname verscheen nog een update waarin hij sprak over zijn situatie en over alles wat hij nog wilde doen. Hij hield zich bezig met workshops voor politieagenten en jongeren met een detentieverleden en had zelfs nog een rol in een korte film aangenomen. Dat detail zegt misschien meer over hem dan een lange opsomming van prijzen. Zelfs op een moment waarop zijn lichaam duidelijke grenzen stelde, was zijn blik nog gericht op werk, jongeren en plannen. Niet omdat de veiligheid hem volledig goed leert, maar omdat stilvallen kennelijk nooit bij zijn karakter had gepast. Op donderdag 6 augustus kwam een einde aan dat gevecht.
Zijn family maakte een dag later bekend dat Peter Faber op 82-jarige leeftijd was overleden en dat hij vredig was gestorven in het bezien van zijn dierbaren. Het woord vredig kreeg binnen zijn levensverhaal bijna een bijzondere betekenis. Want veel delen van Fabers bestaan waren juist alles behalve rustig geweest. Een moeilijke jeugd, van huis weglopen. Een carrière met enorme hoogtepunten. Vijf huwelijken. Vijf kinderen. Tientallen jaren op podia en filmsets. Maatschappelijke betrokkenheid. Een bijna onuitputtelijke behoefte aan beweging. En dan aan het einde geen dramatische scene. Geen theaterlicht. Geen applaus. Maar dierbaren om hem heen. Misschien is dat uiteindelijk het meest menselijke einde dat een leven vol publieke aandacht kan krijgen. Na het overlijden van een bekende acteur volgen automatisch de bekende beelden. Een jonge Peter Faber als Max Havelaar. Fragmenten uit Soldaat van Oranje. Scenes uit Ciske de Rat en Schatjes. Foto's van premiers. Oud interviews. En natuurlijk de prijzen. Maar bij Faber kwam in de reacties steeds opnieuw iets anders naar voren. Zijn menselijkheid. Producent Haig Balian omschreef hem als iemand die ondanks zijn bekendheid gewoon met mensen bleef praten en hen herkende. Volgens Balian was Faber iemand met veel kanten die zich in de vluchtige filmwereld opmerkelijk menselijk bleef gedragen. Dat past bij de rol die Faber later in zijn leven nadrukkelijk op zich nam. Hij wilde niet uitsluitend herinnerd worden als iemand die succesvolle personages had gespeeld. Hij wilde jongeren bereiken. Via zijn stichtingen en der initiatieven werkte hij met mensen die soms al vroeg waren afgeschreven. Zijn eigen levensverhaal gaf hem daarbij geloofwaardigheid. Hij kon moeilijk beweren dat iedere jongere met genoeg discipline vanzelf succes zou bereiken. Daarvoor wist hij de goed hoe chaotisch een jeugd kon zijn. Maar hij kon wel iets anders laten zien. Dat een slechte start niet automatisch een slechte einde hoeft te betekenen. Die boodschap was geen theoretisch ideaal. Hij belichamde haar zelf. De jongen die op 16-jarige leeftijd van huis wegging, werd een tweevoudig Louis d'Or-winnaar. De jongen die moeite had een plek te vinden, stond later op filmsets naast internationaal bekende acteurs. En de man die zelf zijn nauwelijks te zijn opgevoed, probeerde jongeren uiteindelijk lessen mee te geven die hij in zijn eigen jeugd had gemist. Daar lijkt misschien zijn grootste verandering. In zijn jonge jaren was acteren een manier om ergens binnen te komen. Op latere leeftijd werd zijn bekendheid een manier om anderen binnen te laten. Wat bleef er werkelijk over van een acteur? Films kunnen opnieuw worden bekeken. Toneelvoorstellingen zijn moeilijker vast te houden. Een voorstelling bestaat uiteindelijk in het moment waarop acteurs en publiek samen in dezelfde ruimte zien. Zodra het doorvalt, blijft vooral een herinnering over. Toch is Fabers invloed niet alleen terug te vinden in beelden. Zijn carrière overspande meer dan een halve eeuw en raakte verschillende generaties van de Nederlandse podium, aan filmcultuur. Hij was betrokken bij het vernieuwende Het Werkteater, groeide in de jaren 70 uit tot een belangrijk filmacteur, maakte populair cinema in de jaren 80 en bleef decennia. Later nog steeds werkzaam in theater, televisie en film. Twee Louis doorsmarker en zijn betekenis voor het toneel. Films als Max Havelaar, Soldaat van Oranje, Ciske de Rat en Schatjes maakten hem herkenbaar bij een veel groter publiek, maar zijn nalatenschap zit misschien juist in de combinatie van die twee werelden. Hij kon artistiek serieus genomen worden zonder het grote publiek van zich te vervreemden. Hij kon theater maken en tegelijk in populair films spelen. Hij kon acteur zijn en later mentor worden. Hij kon beroemd zijn zonder zijn jeugd volledig achter zich te laten. Juist die jeugd bleef als een onzichtbare draad door zijn leven lopen. Niet alleen als wond, maar uiteindelijk ook als motivatie. Als Peter Faber alleen acteur was geweest, zou zijn overal groot genoeg zijn geweest om hem te herinneren. Maar zijn werk met jongeren geeft zijn verhaal een aan der dimensie. Daar wordt levenservaring doorgegeven. Geen perfect levenslees. Want Faber presenteerde zichzelf nooit als een volmaakt mens. Hij had relaties die stuk liepen. Hij maakte keuzes die anderen misschien anders zouden hebben gemaakt. Hij kende onrust en tegenstrijdigheden. Maar misschien was juist dat de reden waarom jongeren hem konden geloven. Hij sprak niet vanaf een woordstuk. Hij wist hoe het wilde om ergens onderaan te beginnen. Zijn betekenis ligt daarom niet alleen in de rollen die hij speelde, maar in een overtuiging die zijn latere leven ligt te bepalen. Een mens is meer dan zijn slechtste periode, en zolang iemand nog bereid is te bewegen, te leren en zich opnieuw uit te vinden, hoeft het verhaal niet afgelopen te zijn. Peter Faber werd 82 jaar. Op papier is dat een lang leven. Maar wanneer iemand zoveel energie uitstraalt, valt zelfs 82 soms plotseling te vroeg. Misschien komt dat doordat Faber nooit echt het beeld gaf van iemand die klaar was. Zelfs kort voor zijn overlijden waren er nog ideeën. Jongeren met wie hij wilde werken en creatief plannen. Daarom valt zijn dood niet alleen als het einde van een carrière. Het valt als het stilvallen van een beweging die ruim 60 jaar had geduurd. Van Duitsland naar Amsterdam-Noord. Van een gewelddadige jeugd naar het theater. Van een zo kende jongen naar Max Havelaar. Van het Werkteater naar internationale filmproducties. Van filmster naar docent. Van vader naar grootvaderlijke mentor voor jongeren die zelf nog moesten ontdekken wat zich van hun leven konden maken. Peter Faber was geen eenvoudig personage.
En misschien moeten we hem ook niet proberen te reduceren tot een definitief beeld. Hij was succesvol en rusteloos. Geliefd en uitgesproken. Een weder met een complex private leven. Een gevierd acteur die zijn afkomst nooit helemaal van zich afschudde. Een man die het applaus kende. Maar uiteindelijk ook ontdekte hoeveel betekenis er kan zitten in het helpen wanneer man voor wie niemand meer applaudisseert. Op 17 augustus kunnen mensen tijdens een openbaar afscheid in het Zonnehuis in Amsterdam-Noord een laatste groet aan hem brengen. Daarmee keert het afscheid symbolisch terug naar de omgeving waarin zoveel van zijn levensverhaal wordt gevormd. Daarna zullen de deuren sluiten, de bloemen verdwijnen, de actualiteit gaat verder, nieuwe namen komen op televisie en nieuwe acteurs nemen hun plaats op het toneel in. Maar ergens blijft Max Havelaar opnieuw opstaan. Ergens wordt Soldaat van Oranje opnieuw bekeken. Ergens herkent iemand Peter Faber in Ciske de Rat of Schatjes. En misschien zit ergens een jongere die ooit door hem wordt aangesproken, geholpen of simpelweg serieus genomen, en die daardoor besluit het toch nog een keer te proberen. Misschien is dat uiteindelijk de mooiste vorm van nalatenschap. Niet dat iedereen je naam voor altijd kent, maar dat je leven, nadat het voorbij is, nog iets in beweging kan zetten bij iemand anders. Peter Faber is er niet meer. Zijn energie, zijn rollen en zijn verhaal zijn nu onderdeel geworden van de Nederlandse culturele herinnering. En het laatste woord over wat hij werkelijk heeft betekend, dat hoeft misschien nog helemaal niet gesproken te worden.